Hij was zo enthousiast dat er een jonge politicus was opgestaan met veel potentie. En hij noemde hem Michael Nanan Pandey, terwijl het moest zijn Michael Ashwin Adin. Michael, een hartelijk applaus voor Michael Ashwin Adin. President, Tante Inke, alle aanwezigen, landgenoten, vrienden en familie, van onze geliefde, gewezen president Desiree Delano Bouterse, met Baru Alawan Sweet Odi. De tijd gaat hard. En ik probeer soms wat terug te grijpen, terwijl er andere momenten en lessen waren die bijna onvergetelijk waren. Een leven dat het pad van de natie veranderd heeft. Akenka passie, takakondre nolas passie. En ook al is hij er niet meer in lichaam, zijn geest ademt nog steeds in dit volk. Ik herinner me de eerste momenten dat ik hem persoonlijk ontmoette, jaren geleden, op een immigratieviering. En ik zei hem toen op het podium, ik vertelde hem, Desi in het Hindi betekent letterlijk Desi, betekent letterlijk van het land. En ik zei hem dat er geen naam beter was dat bij hem paste. Want hij was werkelijk van het land, van het volk, voor het volk. Vanaf dat moment waren er zoveel gesprekken die ik vaak waren meer stilte hoor dan woorden. U weet hoe hij is. Groeide een verbinding die niet van deze tijd was. Tenminste niet voor mij. Wij hoefden elkaar niet altijd te spreken om elkaar te begrijpen. Niet iedereen hield van zijn wijze van leiding geven. Hij was omstreden en geliefd. Een strijder en een sporter. Soms streng, maar altijd toegankelijk. Altijd toegankelijk. Zijn leven was één groot politiek schaakbord, waarop hij altijd enkele zetten vooruit dacht. Hij zei eens, volg ze op Satapas schaakbord. Een gezegde die intussen verankerd is in de samenleving tot op straat. Altijd berekenend, altijd gericht op het volgende doel. Niet voor zichzelf, maar voor het volk. Voor die Mofinawans. Baka ala de squala, de probleem, crisis op crisis, spanning tussen volkeren. De grond waarop hij bouwde is blijven staan. Omdat hij 40 jaar rondgelopen heeft tussen ons allemaal. En geïnvesteerd heeft. Daarom na de afgelopen 50 jaren zijn we toch blijven staan. Hij zei ooit, probeer niet te zijn zoals ik ben. Probeer te zoeken wat ik zocht. En wat zocht hij? Niet roem, niet vergelding, maar de bevrijding van het denken, de ware soevereiniteit van de geest. Suriname, geloof in jezelf. Surinamers, geloof in jezelf. Bouterse, een legende, is ons voorgegaan en permanent overgegaan in een ideologie. Want denkie en denkie, nee. Voor mij vormen 3 elementen, zou je kunnen zeggen, ik hoorde net bautisme. 3 elementen die behelzen die ideologie. Ten eerste eenheid. Hij was de bouwmeester van wat ik zelf altijd noem, één volk van volkeren. Zelfs wanneer anderen de natie verdeelden, bouwde hij bruggen. Die eenheid, een slogan, bijna een historische verplichting. Gezien de geschiedenis die wij doorgemaakt hadden. In zijn eigen woorden waren wij een Bromtjijadi. Nu ook na 5 moeilijke jaren herstellen wij, die achtergebleven zijn, wat gebroken is geworden. Niet om te straffen, maar om te genezen. Het tweede element van die Bouterse ideologie, denk ik soms, ontwikkeling. De natuurlijke rijkdommen van dit land toekomen aan de kinderen van dit land. Dat is wat hij diep in zichzelf droeg. Hij opende Suriname voor de wereld. Let wel, niet uit zwakte, maar uit kracht. Hij gaf de boodschap dat vriendschap geen onderwerping hoeft te zijn. Laten wij dat AUB vasthouden.
Laten wij dat AUB vasthouden. De voormalige minister-president van Nederland, Ruud Lubbers, merkte ooit op dat deze Delano Bouterse 2 bijdragen heeft geleverd die blijvend bewondering genieten. Hij zegt, we moesten Bouterse meegeven dat hij de eenheid wist te smeden tussen zijn volk. En het feit dat hij Suriname internationaal nieuwe deuren geopend heeft. Dat heeft hij zelf toegegeven, de gewezen minister-president van Nederland, Ruud Lubbers. Vanaf de oprichting voor Staatsolie Comité SIDino van blok 58. Zijn sporen zijn zichtbaar gebleven. Alleen is het jammer dat wanneer wij zoveel inkomsten zullen hebben en misschien werkelijk op eigen benen zullen staan, hij niet daar zal zijn om te zien. Dat is het enige. Een derde element, eigen verantwoordelijkheid. In Libië ben we strijd voor dekolonisatie van de geest. De ware vrijheid van het denken. En ik heb zoveel uit zijn leven mogen leren. Het draagt de overtuiging. Ik gebruik het vaak in mijn toespraak en ik zeg, geopolitiek. We zijn vriend van allen. Maar we zijn satelliet van niemand. De wereld gaat open, ja. Maar wij moeten doen. En wij moeten goed op onze eigen benen staan. Eigenlijk had Mahatma Gandhi het eerder gezegd. Mahatma Gandhi zei eens, ik wil niet dat mijn huis aan alle kanten ommuurd is en dat mijn ramen dichtgestopt zijn. Ik wil dat de cultuur van alle volkeren door mijn huis waait. U kunt het zien als de invloed en de bijdrage van alle landen om ons heen. Maar ik weiger door welke wind dan ook van mijn voeten geblazen te worden, zei Gandhi. Het huis staat symbool voor het eigen denken en een eigen identiteit. Dat was wat Bouterse ons altijd leerde. Op zijn eigen benen te staan en geloof in eigen kunnen. En hij bracht alle jongeren mee. De jongste vicevoorzitter van het parlement. De jongste vicepresident. De jongste ministers. De jongste DC's. En hij mag al die jongeren mee met zich. En we staan na 8 decennia na zijn geboorte nu opnieuw op een kruispunt. Er komt een oil and gas boom. En ik hoor nog, zoals ik hem noem, Pres. Ik hoor hem nog Pres. En hij zei toen, Suriname zal nooit meer hetzelfde zijn. Woorden die voor wie goed luisteren niet alleen klonken en klinken als belofte, maar ook als waarschuwing. De vraag is niet of wij nog van hem houden. De vraag is niet of wij nog van hem houden, maar of wij de moed hebben te doen wat hij deed. Vooruit te denken, te blijven geloven en het volk altijd voorop te stellen, vooral de Mofinawans. Zoveel jaren ben ik geweest op zijn verjaardag, Tante Inke. Bij lobby in gezelligheid, bij lobby in familie in gezin, bij lobby in poepoe. Hij was natuurlijk muziekliefhebber, maar ook zanger hoor. Als ik vandaag een proost zou mogen doen, en we zouden proosten, zou ik zeggen, ja Pres. We gaan door. We gaan voort. Niet als navolgers, maar als voortzetters van wat u zocht. Gibauta zou ik proosten. Gimamara Saranang. Grand Tangi Pres. Met ook Grand Tangi.